burger smurfjes van me. Waarom zo'n haast, grote smurf? We willen tovenaar Omnibus niet laten wachten. Waar wacht hij dan op, grote smurf? Op het feest, domme. Oh, waarom is er dan feest? Vanwege de zomerklungel, het begin van de zomer. Tijd voor bessen, taart, slagroom. Lekker hoor. Wat is uw cadeau voor tovenaar Omnibus, grote smurf? Een smurfig nieuw tovermiddel, dat houdt Omnibus lekker koel in de zomer. Geef maar. Eens kijken. Wind van de bossen, wind van de zee, breng me koelte Nee, brilsmurf, nee. Breng me een bries. Oh, grote smurf, wat waait het hard? Het was bedoeld om Omnibus een koel briesje te geven. Het is te krachtig voor smurfen. Grote smurf, hoe moet ik de formule ontsmurfen? Dat staat op de achterkant. Ik heb het, grote smurf. Sorry, smurf. Gaat het weer? Heerlijk. Verrukkelijk. Geen zorgen, grote smurf. Ik heb ons hierin gesmurfd en ik smurf ons eruit. Wind van de oost, wind van de kust. Geef dan die bries, dan hebben we rust. Poeh, het lukte. Oh, ik wist dat het zou gaan. Zoals ik altijd dan zeg, grote smurf. Oh nee, kijk! Mooi gedaan, brilsmurf. Je hebt ons weer teruggesmurfd in ons dorpje. Nou, grote smurf zegt altijd, laat winden blazen, laat koeien loeien en laat iedere smurf zich met zichzelf bemoeien. Nee, man. Het is maar goed dat het nu het begin van de zomer is, brilsmurf. Eens zullen we dit jaar daar toch moeten aankomen. Mooi zo, heel erg mooi. Is het niet schitterend, Pirwiet? Ja, schitterend. Gewoonweg schitterend. Nou, graaf Gregor, hoe vindt u het? O, majesteit, te denken dat u deze uitvoering helemaal voor mij hebt opgezet. Nou, ik ben erg gevleid, sire, maar zeker niet waardig voor zo'n... Niets is goed genoeg voor Anna's nieuwe leraar. Juist, Anna? Ja, vrouw Barbara, zo is het maar net. U bent heel aardig, prinses. Johan, er is wel iets vreemds met die nieuwe leraar. Waarom? Omdat hij je geen boogschieten of schermen wil leren? Of hoe je knopen moet leggen? Gekkie, doe nou, Johan. Je hebt me beloofd dat je het vanmiddag zou doen. Ik zal het u meteen leren, prinses. Dit is een schuifknoop. En het touw gaat om die paal. Oeps, dat was mis. Hé, paardje, hou stop, het spijt me. Bravo, wat een grappig klein baasje heeft u daar, majesteit. Johan, dat paard slaat op hol met Pirwiet. Hou vol, Pirwiet. Leuk ritje, hè, Pirwiet? Weg. Heel erg grappig, leuk. Anna, een nette prinses lacht niet om zo'n onzin. Breng graaf Gregor naar de leeszaal. Tijd voor de les. Ja, vrouw Barbara. Ze heeft uw leiding nodig, graaf Gregor. We zijn blij dat we u hebben gevonden. Dwaze vrouw. Na jaren van zoeken ben ik het die blij is omdat ik de prinses heb gevonden. Ja. Nu Anna met haar lessen bezig is, oefenen wij ons in het steekspel. Op een leeg maagje? Ja! Rustig nu, Benjaard. Rustig. 1, 2 ringen. Nu jij een keer, Pirwiet. Goed, Johan. Hop, zeekje. Pirwiet, je rijdt in de verkeerde richting. Dat denk je maar. Rustig, zeekje. 1, 2 hammen. Oh, Pirwiet. Wat brood, wat kaas. Dadelijk vind ik het steekspel nog leuk. Pirwiet, til je lans op. Dat probeer ik, maar er hangt een hele maaltijd aan. Oeps! Johan! Wat spijt me, prinses. Ik wilde u niet storen met uw studie, maar ik... Prinses? Laat haar met rust, jij bemoeial. Wat heb je met de prinses gedaan, jij? Laat me los! Ha, ook goed. Nee, haal me eruit. Help, help! Johan, Johan, haal me eruit! Niet van een Pirwiet, Anna, zijn lessen verstoord, zal ik? De betovering begint te werken.
Graaf Gregor, als Spierwiet u lastig valt. Helemaal niet, vrouw Barbara. Ik wou juist weggaan. Wat gebeurt hier, graaf Gregor? Baas, aanschouw Gregorius de Raventovenaar. Wie je ook bent, laat meteen de prinses los. Oh. Tegen mij kun je niet op, Johan. Anna, kom. Ik heb haar betoverd. Ik red u, prinses. Oef, oeh. Oeh, jee de baas. Ja, iedereen mag een foutje maken, hoor. Stop, Gregorius. Au revoir. Pierenwiet, red haar. Red haar? Ik kan er niet eens zien. Oh, oh. Johan, geluk. Ik heb hem. Ik vlieg. Niet lang meer, jij kleine dwaas. Wat klein? Iemand die mij klein noemt, die krijgt met mij te doen. Mama! Ik vang je, Pierenwiet. Pierenwiet. Ik vang je, hè? Het spijt me, maar we moeten die slechte tovenaar inhalen en de prinses gaan redden. Kom mee, Pierenwiet. Ach, nou, haal dan eerst die helm eens van mijn hoofd af. Later. Later. Altijd later. Graaf Gregor was eigenlijk Gregorius. Ik dacht altijd dat de raventovenaar een fabel was. Een sprookje om kinderen bang te maken. Ik ook, sire, althans tot vandaag. O, majesteit, we moeten iets doen om onze prinses Anna te redden. Ja, we moeten meteen een klopjacht organiseren. Doe nou voorzichtig. Noem jij dat voorzichtig? Wat heb je daar? Dat pakte ik van die boef toen ik viel. Nee, maar ik ben rijk. Wat is hier schitterend, zeg. Oh, prachtig. Hé, hey, geef terug. Ik heb hem gevonden. Pierenwiet, deze steen kan onze enige kans zijn om prinses Anna te vinden. Nou, je mag hem wel even lenen. Maar hoe leidt deze steen ons naar de prinses? Ik hoop dat tovenaar Omnibus dat weet. Dat moet hij wel. Oh, maar wat is er toch gebeurd? Ah, prinses, eindelijk wakker. Wie ben je, raarbeest? En wat wil je met mij? Kan je je mij niet meer herinneren van je kindersprookjes? Ik ben Gregorius de Raventovenaar. De man die het verbodene durfde. En verstraft de kop van een raaf kreeg. Die stem. Jij was graaf Gregor. Alleen tijdelijk. Maar ik geloof dat ik nu de truc heb gevonden weer een mens te worden. Voor altijd. En jij bent de sleutel, Anna. Ik heb jaren gezocht naar een prinses die zo mooi is als jij. Ik help je toch niet, Gregorius? Je hebt geen keus vannacht. Als het volle maan is, wordt jouw schoonheid één met de hartsdiamant. En met deze steen zal ik... Nee. De hartsdiamant, hij is weg. Die ellendige jongens, door hen ben ik hem kwijt. Donkernachten, toon aan mij de diamant die behoort aan mij. Vlugge, Pierenwiet. We moeten met die stenen Omnibus. Omnibus, die oude man kan alles verprutsen. Die lastige jongens moet ik stoppen. Gevederd beest, ik roep je op. Houd die twee die reizen op. De roverbejaard, kom nou. Is er wat aan de hand, Johan? Misschien wil je dat ik je kom... Help! Ik kom eraan, Pierenwiet. Het gaat niet. Die boom houdt ze vast tot ik er ben. Ik weet dat het niet netjes is voor een prinses, maar... Pierenwiet, we zijn vrij. Jij, dom meisje, jij hebt mijn werk onderbroken. Ja, dat moest ik wel doen. Hinder dit. Mijn vriend hier houdt je gezelschap tot ik weer terug ben. Ravaakhond of niet, ik zal hieruit komen.
Gelukkig heeft de nette prinses altijd een haarspeld bij zich. Maak hier nou een slot mee open. En toen tovenaar Omnibus vloog de raaf weg. En hij nam prinses Anna mee. Ik weet het al. Oude Gregorius, een hele tijd niks van gehoord. Kunt u helpen, tovenaar Omnibus? Ja, misschien lukt het. Maar eerst moet ik mijn verdediging klaarmaken voor de raventovenaar. Verdediging? Juist, want Gregorius heeft de kracht om mensen te veranderen in ijs. Mensen in ijs, goed. Ijs. Ijs? Hier, Johan, de diamant is voor jou. Ik word geen ijspegel. Meester Omnibus, denkt u dat we met deze diamant kunnen onderhandelen om prinses Anna terug te krijgen? Nee, dat denk ik niet, Johan. Om de vloek kwijt te raken heeft Gregorius allebei nodig. En hij zal hier ongetwijfeld spoedig zijn. Wat? Hier, vlug! Eens kijken of die hier doorheen kan komen. Jammer genoeg, Pierewiet, heb ik wat verse kruiden nodig. Mijn diamant! Waar is mijn diamant? Zoek je dit soms, Gregorius? Niet voor heldjes spelen, kind. Dan moet je van betere huizen komen. Au! Oh. Niet zo vlug, Gregorius! Je bent te traag, Omnibus. En nu mijn diamant. Pierewiet, pak hem! Ik heb hem! Ik hoop dat je beseft wat ik doe. Huh? Klein kreng. Oh! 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 Dag, dwaze! Goed geprobeerd, Pierewiet. Hij is toch wel weg, hè? Ja. Maar hij veranderde die arme omnibus in een klomp ijs. Johan, hij begint te smelten. Wat moeten we doen? Hallo, daar zijn we dan. Oh, ik ben zo benieuwd hoe omnibus zal reageren op onze verrassing. Ja, zachtjes dus, mijn smurfjes. Verrassing! Grote smurf, oh wat fijn dat u er bent. Grote smurfheid, wat is er gebeurd? Oh, wat is er met Omnibus? Ik zal alles uitleggen. Nou, kijk. Wapper door, Pierewiet. Dus u begrijpt, grote smurf, we moeten prinses Anna redden. Maar wat doen we nou met Omnibus? U maakt hem wel weer normaal, hè, grote smurf? Helaas niet, Pierewiet. Ik kan geen tegengif smurfen als ik niet meer weet over Gregorius' macht. Dit houd ik niet lang meer vol. Maar ik weet wel een manier om Omnibus intussen koel te smurfen. Laat mij maar, grote smurf. Ik heb dit eerder gesmurfd en om te beginnen smurf ik altijd... Nee, ik zal het deze keer wel smurfen, Brilsmurf. Het lukt, grote smurf. Uw spreuk houdt het smelten tegen. En het breken van mijn arm. Er is geen tijd te smurfen. We moeten de tovenaar vinden. Smulsmurf, jij blijft hier bij Omnibus. Goed, grote smurf. Ik zal goed op hem passen. En op zijn taart ook. En nu op naar die ellendige raventovenaar. Zet hem op, grote smurf. Gek, zelfs ik dacht dat die Gregorius een sprookje was. Hoe moeten we hem dan vinden, grote smurf? Had ik maar iets van Gregorius, zodat ik kan... Heer, ja, dit is zijn buidel. Dat is mooi. Smurf van mij hier, Pierewiet. Oh. Neem me niet kwalijk, speurder. Zuid, zuid, oost, zuid. Ja, dat is het zeker. Hij heeft de geur gesmurfd. Het is gelukt. Oh nee, mijn speld. Jammer, prinsesje. Maar nu ik mijn diamant terug heb, kan je net zo goed overgeven. Wat deed je met Johan en Pierewiet en tovenaar Omnibus? Die liet ik in de kou staan. Dus vannacht, als het volle maan is, ben ik verlost van mijn vloek. Maar met de prinses geeft nooit de moed op. Nee, nooit. We moeten verder lopen, Pierewiet. De bodem is te zacht voor de paarden. Hier zeg, het gaat prima met kikkers. Voorzichtig, smurfen. Gregorius houdt niet zo van onverwachte bezoekers. Zal ik maar hier bij Bijaard een sikje blijven? Arme Omnibus, wat zou hij deze taart lekker vinden? Brrr, het is koud. Wat zou nog lekkerder zijn als het niet zo vroor? Brrr.
Zo wordt het lekker warm. Misschien nog een blok. Zo is het goed. Smurfig. Stoppen iedereen! Dat is drijfzand. Vreselijk spul. Johan, help! Volhouden, Pierenwiet. En zoek dekking. Stop, raven, stop. We doen jullie niets. Ik wou dat zij er ook zo over dachten. Oh, waarom zijn ze zo gemeen? Ze staan onder Gregorius' invloed, Smurfin. Help, ik ben geen ravenhapje. Help! Johan, help! Oh, ik red je, Brilly. Dank je. Met deze twijg moet het wel gaan. Ik leid ze wel af. Het zijn er te veel. Hou vol, smurfjes van me. Wat doen we nu, grote smurf? Maak je maar geen zorgen. Ik heb een plan. Niet bepaald je allerbeste plan. We zitten allemaal vast. Er is een kans. Nou kom, schiet dan op. Ik ben niet zo groot als jij bent. Als ik nou maar... Ik heb hem. Als dat maar houdt. Het houdt, Johan. Dat was op het nippertje. Ja, Johan, bedankt. En hoe vond je dit plan, hè? Er gaat niks boven het roosteren van smurfbijen bij een smurfig vuur. Ik hoop dat grote smurf terugkomt voordat het hout op is. Daar is het nest van die raventovenaar. Je moet wel een raaf zijn om daar boven te komen. Nou, misschien kunnen we klimmen, Pierenwiet. Misschien niet, Klungel. Jammer dat Ooievaar hier niet is. Jammer dat we geen katapult hebben. Ja, dat is een goed idee, Pierenwiet. Smurfen, verzamel allemaal twijgen. Twijgen? Waarvoor dan? Dat hoor je later. Later, altijd later. Eindelijk is dan nu het moment gekomen. Juweel van donker, juweel van nacht, juweel van kleuren, juweel van kracht. Neem alle schoonheid in uw macht. Geef mij een bliksemlicht, alles wat u hebt aan kracht. Ah, het is gelukt. Nou begrijp ik waarom je dat nu pas vertelt, Johan. Dit is een vreselijk idee. Denk aan de prinses Pierenwiet. Jij bent de enige die haar kan redden. Heel erg mooi, Johan. De rol van held staat mij wel aan. Nee, wacht, Johan, wacht. Er moet toch een andere weg? Oef, op het nippertje. Het lukt je aardig. Johan! Zo, ik ben er. Zo, en nu omhoog, smurfen. Als de steen haar schoonheid heeft overgebracht, zal zijn kracht mij voor altijd menselijke vorm teruggeven. Waarheen, grote smurf? Johan, ga nou niet weg! Ik heb een heel goed plan, Pierenwiet. Dat vertel je zeker weer later, hè? Mama! Mooi zo, Johan. Johan, ik was het lokaas, hè? Maar wel een mooi lokaas, hè? Dit is dus de werkplaats van Gregorius. Oh, grote smurf! Misschien vinden we hier iets om Omnibus te helpen. Dat moet, Smurfin. Kom op, Pierenwiet. Onze taak is het redden van de prinses. Juweel van donker, juweel van licht, juweel met kleuren, juweel van macht. Ik lok hem wel uit de zaal, Pierenwiet. En zorg jij dan voor prinses Anna. Goed, dat zal ik doen, ja. Maar wat als Johan? Neem alle schoonheid in uw macht. Geef mij kracht en geef mij macht. Aha, Gregorius. Bah. Dus hier is je nest. Daar zul je voor boeten. Dat hou je te goed. Ik krijg je toch wel, Johan. Ik hoop dat Johan niet vergaat als zijn zwaard. Geen zorgen, prinses. Ik heb u los in een wiep. Ik hoop dat Pierenwiet opschiet. Ik kan niet de hele nacht zo blijven rennen. Ja, gekomen er wel. Dat lukt niet, Johan. Er is altijd een uitweg, Gregorius. En nu terug naar mijn verandering. Oh jee,
Ik ben aan het eind van mijn ijspegel. We hoorden je. Smurf zei dank, waren we hier op tijd. Oh, dank u, grote Smurf. Als het pierenwiet ook maar lukt. Nou, ik ben aan het eind van mijn touw, prinses. De maan verbreekt. De betovering moet nu meteen gebeuren. Ik doe het wat ik kan, prinses. Ga nog even. Wat? Wat is dat? Jij dwaas. Jij lelijke dwaas. Jij hebt alles verprutst. Oh, nee. Nee. Pierenwiet, wat is er gebeurd? Oh, niks. Ik stampte net een diamant in 1000 stukken, veranderde Gregorius in een raaf en redde de prinses in alles in één klap. Alleen door kloek en moedig voor prinses Anna te gaan staan. Oh, Pierenwiet, met het gezicht dat een diamant uiteen deed vallen. Johan, Pierenwiet, Smurfen, ik ben gered. Ik weet niet hoe ik jullie moet bedanken. Bedank hen niet. Bedank mij. Ik deed al het gevaarlijke werk. Oh, Pierenwiet. Zo heeft het heldenwerk toch ook wel zijn leuke kanten. Gregorius is op de vlucht, de hartsdiamant is vernietigd en de prinses is veilig. Maar hoe staat het nou eigenlijk met die arme tovenaar Omnibus? Wij smurfden een tegengif in Gregorius' werkplaats. Genoeg voor grote Smurf om hem te helpen. Dat ruikt lekker. Oh nee, geen vuur toch. Smulsmurf, wat heb je gedaan? Grote Smurf, het is zo koud. Het vuur is uitgegaan. Oh, gelukkig maar, Smulsmurf. Omnibus was bijna gesmolten. Ik smurf wel tegengif voordat Smulsmurf thee zet. Zo, Omnibus, u bent weer helemaal de oude. Behalve mijn muts dan en geen eten in huis. Uitstekend ontbijt. En nu nog een toetje. Eens kijken, een ei. En nog wat room en suiker en vanille. Pierenwiet, dit is geen vanille. Dit is Gregorius-ijs. Kom, Pierenwiet, ik help je wel. Waarom hulp? Dit is toch heerlijk? Weet je, ik geloof dat ik iets ontdekt heb. Ik noem het, denk ik, ijs met room. Nee, toch maar gewoon roomijs à la Gregorius, ja.